Hallo, vandaag ga ik jullie doen over de airflying drones, hoe dat ze werken, hun filter, hoe dat we hen hebben gemaakt hebben en wat nog. Eigenlijk weet ik het niet, maar oh wel, we gaan naar de airflying drones. Deze drones hebben een filter in hun die de vuile stoffen van de lucht die je eigenlijk niet kan zien, weer een goede stof maken. Het is een beetje als een stofzuiger, maar dat de stof er weer uitkomt. Dan de kostprijs van een drone is €850. En dat is door al de filters die erin zitten en zo. En als de drone bijna plat is, dan gaat hij gaan naar een lantaarnpaal, daarop landen. En dan gaat hij een beetje energie van de lantaarnpaal pakken voor zichzelf. Wanneer dat hij dan weer genoeg energie heeft voor te vliegen, dan gaat hij weg. Hallo,